Opgetogen en teleurgestelde Zeeuwen na de verkiezingsuitslag. Een gratis Westerschelde-tunnel en kiters op de Bon. Dit is het weekoverzicht. Het is definitief. De tol gaat per 1 januari 2025 van de Westerschelde-tunnel af. In ieder geval voor personenwagens. Die afspraak tussen het Rijk en de provincie is maandag bekendgemaakt in Den Haag. Met de handtekeningen van gedeputeerde Harry van der Maas en minister Mark Harbers is de tolvrije tunnel vanaf januari 2025 een feit. In ieder geval voor personenwagens. Dankjewel, Mark. Heel graag gedaan en ik wens jullie heel veel succes met deze impuls voor met name voor Zeeuws-Vlaanderen. Fantastisch gebied en ik hoop hiermee weer verder vooruit in de vaart der volkeren. Absoluut. De Tweede Kamer nam al eerder een motie aan voor een tolvrije tunnel in 2025. Maar door de val van het kabinet leek alles op losse schroeven te staan. Maar met de handtekeningen van Zeeland en de minister staat het nu vast. Ik ben tevreden en enorm blij en ook opgelucht. Het is gelukt. We zijn 8 jaar eerder tolvrij. En dat is goed nieuws voor alle Zeeuwen. En daar ben ik heel blij dat vorig jaar ook de Tweede Kamer gewoon met alle 150 leden heeft gezegd, ja, dat geld dat moet er komen. Ze hebben ook een potje aangewezen waar het uit vandaan moest komen. Ja, en toen konden we echt aan de slag om de afspraken verder vorm te gaan geven. Petra de Boevere van de stichting Zeeland Tolvrij is teleurgesteld. Wij hoopten echt dat het 1 januari 2024 zou zijn. Maar goed, dat is het niet. En ja, Zeeland tolvrij is niet een beetje tolvrij, dus voor iedereen en niet alleen personenauto's. De stichting beraadt zich nog op verdere stappen. Zeker waar het vrachtwagenverkeer betreft, is er toch nog wel wat te winnen. Op straat in Terneuzen wordt er vooral positief gereageerd. Geweldig, eindelijk. Dat alleen mogen van mij. Want het kost een hoop geld aan aan de overkant willen. Ik woon hier in Zeeuws-Vlaanderen, niet heel veel te doen. Dus als ik dan ergens anders naartoe wil, ja, dan kost me weer €5 extra. Tolvrij is altijd goed. Je gaat sneller een keertje weg richting de overkant of verder. Toch houden sommige mensen nog wel een slag om de arm, want je weet het maar nooit met die politiek. Het is niet de eerste keer dat ze een datum aangaven of dat er aankwam. Dus nu ben ik benieuwd of het echt zo is. En als het echt zo is, toppie. En ook de werkgevers zijn maar gedeeltelijk blij. Dit is een eerste stap voor ons. Het is een hartstikke mooi bedrag, 140 miljoen krijgen we. Wat zeg maar, voor het eerste deel van het tolvrij maken voor het personenverkeer gebruikt kan worden. Maar er moet nog een volgende stap komen en dat is voor het vrachtverkeer. Want anders dan blijven we met hetzelfde probleem zitten voor alle bedrijven die daar gebruik van maken. We moeten zeg maar, al onze kanalen blijven benutten om te zeggen van jongens, het is gewoon oneerlijk dat die tol hier nog plaatsvindt. Want we zijn ongeveer de enige regio in heel Nederland waar je alleen maar kunt komen over Nederlands grondgebied als je tol betaalt. En dat is gewoon niet eerlijk. Een jaar na het onder water zetten van de Hedwiegepolder leven er al volop vogels en vissen in het gebied. Dat blijkt uit tellingen die zijn gedaan. In juni en oktober zijn 15 vissoorten gezien en ook garnalensoorten zijn er waargenomen. En dat is dan weer een lekker maaltje voor verschillende vogels die nu al in het gebied neerstrijken. Natuuronderzoekers stellen nu al dat het onder water zetten van het gebied een succesverhaal is. Een dag na de jubelstemming bij de provincie over de geslaagde missie om de Westerschelde-tunnel tolvrij te krijgen voor personenvervoer, blijkt dat er nog best wat vragen zijn over praktische gevolgen. Zo gaat de deels tolvrije Westerschelde-tunnel ten koste van banen. Maar hoeveel banen er precies op de tocht staan, is nog niet duidelijk. In de praktijk zullen dat vooral uitzendkrachten zijn. Maar daar wil ik ook heel helder in zijn. Soms wordt daar heel makkelijk over gedaan. Het zijn maar uitzendkrachten. Maar ook dat zijn mensen die hun boterham verdienen bij ons. En die hun werk met heel veel plezier doen. Ook is nog niet duidelijk wat het onderscheid tussen betalend vrachtverkeer en gratis personenvervoer betekent voor de inrichting van het tolplein. Het was woensdag misschien wel de spannendste verkiezingsdag in tijden, want ook in Zeeland vroegen veel mensen zich natuurlijk af wie de grootste partij zou worden. We maakten een rondje langs stembureaus. Ik stem al jaren op de SP. Wat is de reden? De Communistische Partij Nederland gestopt is. Ina Brouwer in de tijd vond ik prachtig mens. De SP is daarvoor in de plaats gekomen. Een beetje toch. Ik mag er dus 2 teken stemmen SGP. Dus dat blijft gewoon hetzelfde, elke keer. Ik denk dat ik nog nooit overgeslagen heb. Ik vind het eigenlijk een heel spannende dag vandaag. Ik voel het zelf een beetje in mijn lijf. Omdat ik gewoon de polarisatie gewoon heel erg naar vind wat er gaande is. Wat voor reacties krijgt u terug van mensen die hier zo binnenstappen? Ontevreden over de grootte van het stembiljetten. Geen flauw idee hoeveel erop staan. We zien wel dat er op een aantal lijsten 80 mensen staan. Ja. En voor de rest,
zijn het er gewoon heel veel. Dus... Als ik me niet vergis uit mijn hoofd waren het er 967. Nou, ik geloof je graag. In de gemeente Borselen waren de verkiezingen dit jaar extra actueel, omdat politieke partijen nogal verschillen van mening of er 2 nieuwe kerncentrales in Borselen bij moeten komen. Wij als gemeente Borselen staan ook wel in de belangstelling of zijn onderdeel van de campagne soms geweest. Dus in die zin maakt dat het ook wel extra bijzonder, denk ik. Tot gisteravond was ik nog zwevend. Ik heb SGP gestemd. Ik heb die debatten gevolgd en ene dacht ik doe Lili Marijnissen. Deze verkiezingen gaan niet over voor of tegen kerncentrale. Maar een groot deel is gereformeerde gemeente hier, dus de helft ongeveer. Ik denk dat ik hier nu eigenlijk ook het SGP-standpunt vertolkt. Als ze ergens moeten komen, dan moet het echt veilig. Heeft u nu dan op een partij gestemd die voor of tegen is? Die is voor. Dus daarmee heeft u eigenlijk ingestemd? Eigenlijk wel, ja. Altijd maar over die kerncentrale. Ik ben 84, het zal mij niet zoveel uitmaken. Maar ik ben eigenlijk tegen. Opnieuw werkzaamheden aan de A58. Rijkswaterstaat pakt in december het asfalt en de bermen tussen Vlissingen en Arnemuiden aan. Het stuk weg is daardoor een weekend dicht en er zijn ook meerdere nachtafsluitingen. De werkzaamheden zijn nodig om de weg veilig te houden. Het verkeer wordt dan omgeleid. In Nieuwerkerk vond in de afgelopen maanden een kleine inbraakgolf plaats. In totaal werd sinds oktober 7 keer ingebroken en 2 keer zelfs op 1 avond. Het plotselinge inbraakgolfje is opmerkelijk omdat er gewoonlijk in Nieuwerkerk 1, hooguit 2 inbraken per jaar zijn. Officieel mag er al jaren niet gekitesurfd worden bij het strandje in Krabbedijken. Toch werd het altijd oogluikend toegestaan. Maar sinds kort is dat niet meer het geval en wordt er gehandhaafd. De reden is dat het levensgevaarlijk is om op die plek te kitesurfen vanwege de nieuwe hoogspanningsmasten. De nieuwe hoogspanningsverbindingen worden aangelegd om de capaciteit van het elektriciteitsnetwerk in Zeeland te vergroten. Bij Krabbendijken staan sommige nieuwe masten buiten dijks en dus dichter bij het strand. En dat betekent extra gevaar. Als je vlieger in die lijnen komt te hangen, ja, dan maak je zelf waarschijnlijk een smak naar de grond toe natuurlijk. Dus dat is al niet prettig, denk ik. Daarnaast, op dit moment staat er nog geen spanning op de lijn. Maar als dat straks wel het geval is, als de hele verbinding klaar is, dan stroomt er 380.000 volts door die lijnen. Dus als je daarmee in aanraking komt, dan is het waarschijnlijk einde verhaal. De RUT is verantwoordelijk voor de handhaving bij dit strand. Ze hebben begin dit jaar kitesurfscholen in de omgeving laten weten dat het toch echt verboden is om hier te kitesurfen. Ze hebben dus eerst ingezet op preventie en inmiddels treden ze ook echt op bij overtreding door het opstellen van een procesverbaal. Nou, wat voor boetes moet ik dan denken? Ik heb bedragen horen vallen van €350. Ik heb hem zelf nog niet gehad, gelukkig. Mark Gorter uit Krabbendijken kite al zijn hele leven op dit strand. Met zijn kitesurfschool Kitesurfing Zeeland gaf hij er tot voor kort ook les. Dat doet hij nu niet meer om boetes te voorkomen. Toch is hij gefrustreerd over het feit dat het strandje nu definitief verboden terrein is geworden. Je hebt al beperkte spots. In het verleden is Rilland is al gesloten. Pakken we de Grevelingendam, die is ontzettend beperkt dat je echt met z'n allen op een heel klein hoopje zit. En in plaats van dat er wat nieuws wordt gefaciliteerd door de overheid, wordt er alleen maar meer gesloten en beperkt. En op een gegeven moment zeggen mensen, ik ga niet helemaal naar de Brouwersdam of naar Vrouwenpolder rijden. En dan ga je dat creëren. Ondanks het verbod en de dreigende boetes wordt er dus nog altijd illegaal gekitesurfd bij het strand. Ook omdat kitesurfers denken dat hun veiligheid niet de reden is van het sluiten van het strand. Ik denk eerder dat het een kostenplaatje is als daar ooit een kite in zou komen. Dat het een heel duur verhaal is om die eruit te halen voor eventuele reparaties. TenneT geeft toe dat dat inderdaad ook meeweegt in het besluit. Weet je, de veiligheid van die kiters die staat sowieso voorop. Maar inderdaad, als er iets mee in aanraking komt, dan zorgt dat ook gelijk dat er kortsluiting ontstaat natuurlijk. Dus dat ook het net eruit ligt. Nou, en dit zijn echt de stroomsnelwegen van Nederland. En je wilt niet dat daar iets mee gebeurt, nee. Wat wil TenneT zeggen tegen die kiters? Ik hoop van harte dat ze een goede plek, maar ook een veilige plek elders in de Oosterschelde vinden. Waar ze hun hobby wel goed kunnen uitoefenen. Maar niet hier? Nee, niet hier, nee. Er komen extra waarschuwingsborden bij het strand om kiters nog beter in te lichten.
Als donderdag de uitslag van de Tweede Kamerverkiezingen tegen het licht wordt gehouden, blijkt dat Zeeland massaal op de PVV heeft gestemd. De kleur geel staat op dit kaartje voor de PVV. En kijk dan bijvoorbeeld naar Tholen, van oudsher toch echt een SGP-gemeente. In Rijmerswaal is de SGP nog wel de grootste. In Middelburg is GroenLinks Partij van de Arbeid er als grootste uitgekomen. Maar dan wel heel nipt met een half procentpuntje voor op de PVV. Dus heel nipt echt. Terwijl in Veren de VVD vooralsnog de grootste werd. En ook in Terneuzen werd de PVV de grootste. De partij zit daar met 5 mensen in de gemeenteraad en was daar dus altijd al sterk in Terneuzen. We gingen daar op zoek naar PVV-stemmers. Op wie heb jij gestemd? Pietertje. Pietertje? Ja, Pietertje. Hier in Terneuzen werd PVV de grootste. En dus vroeg ik aan de inwoners met welk gevoel zij vanochtend wakker werden. Met een supergevoel, ja. Hoe komt dat zo? Nou ja, goede uitslagen, hè. Dus ja, positief. Kijken wat het gaat brengen. Een heel bijzonder gevoel. Gemengd, een beetje. Tweevoudig. Tweevoudig? Ja. Wat er als eerst gebeuren moet? Nou, eerst moet er even goed naar de Nederlanders geluisterd worden. Kijk, ik ben er eigenlijk al een klein beetje aan gewend. Ik heb zoiets van, nou, weet je wat, laat het dan maar eens zien. Aan één kant denk je van, oké, de knuppel is in het kiphok gegooid, zoals ze dat wel eens zeggen. Waarom heeft u op de PVV gestemd? Nou, omdat Nederland te vol is bij alles. En wat Wilders zegt, is de waarheid. Raymond de Roon, Patrick van der Hoef van de PVV, Anita Pijpelink van GroenLinks PvdA, die waren meteen zeker van een kamerzetel. Jacqueline van de Heel van de VVD net niet. Hun reacties donderdag vanuit Den Haag. Ik stel me eigen als nuchtere Zeeuw op dit moment terughoudend op. En ik laat het over aan Geert hoe dit gaat ontwikkelen. Maar ja, ik laat het op me afkomen. Ik geniet volwaardig en ja, ik zie wat er komen gaat. Kijk, voor mij persoonlijk is het heel mooi dat ik daar een rol krijg en mijn hart kan maken voor al het goede wat moet gebeuren. En aan de andere kant is het natuurlijk een heel dubbel gevoel, want ik ben nog steeds een beetje in ongeloof over de verkiezingsuitslag. Ik had niet gedacht dat PVV zo groot zou worden. Ik heb heel de tijd liggen scrollen naar de NOS, want er moeten nog een paar gemeenten binnenkomen. En je hoopt altijd nog dat het dan nog omslaat. Ja, ik kan niet anders nu dan even afwachten. En ja, het moet natuurlijk ook allemaal nog een beetje indalen. Het is nog maar een paar uur geleden. En ja, ik denk dat dat de komende periode gewoon duidelijk wordt. Donderdagavond laat werd bekend dat ook Jacqueline van den Heel meteen in de Kamer komt, want ze gaat voorlopig een partijgenote vervangen die met zwangerschapsverlof gaat. In de duinen van Oranjezon bij Vrouwenpolder zijn dit jaar 42 boetes uitgedeeld en 35 waarschuwingen. Die zijn gegeven aan mensen die zich schuldig zouden maken aan ongewenste seksuele activiteiten. De gemeente is extra gaan controleren en plaatste ook borden na klachten van omwonenden. Volgens de gemeente zijn de overlastgevers inmiddels vertrokken naar Neeltje Jans, maar ook daar zijn inmiddels maatregelen genomen. 4 extra huisartsen heeft Zeeland er het afgelopen jaar bijgekregen. En er kunnen er zomaar nog eens zo'n 20 bij komen. Allemaal dankzij de zogeheten Zeelandroute. Huisartsen in opleiding kunnen in deze Zeelandroute alle praktijkonderdelen van hun studie in onze provincie volgen. Met als doel dat ze ook hier blijven om het huisartsentekort op te vangen. Een van de huisartsen in opleiding is Vera Goedemond. Ik ben oorspronkelijk een Zeeuwse. Ik kom mezelf uit Capelle. Ja, ik miste toch het Zeeuwse. Het wonen hier is heel fijn. En ja, ook de manier van werken hier in Zeeland vind ik zelf heel prettig. Het doel voor het opzetten van die Zeelandroute was meer huisartsen in opleiding zover krijgen om in Zeeland te blijven. Bij jou is dat doel bij voorbaat eigenlijk al geslaagd. Ik zou zeggen van wel, ja, dat klopt. Ja. Nieuwe huisartsen zoals Vera zijn hard nodig, want veel van de huidige huisartsen gaan binnenkort met pensioen. Om hun vertrek te compenseren is 4 jaar geleden de Zeelandroute opgezet. En dat werpt nu zijn vruchten af. 4 afgestudeerde huisartsen zijn na hun opleiding in Zeeland gebleven. En van de huisartsen in opleiding blijft ook een groot deel hier hangen, is de verwachting. Er zitten er nu nog 24 in de opleiding. En mijn verwachting is dat minstens 80% in Zeeland gaat blijven. Een van die 4 afgestudeerde huisartsen die na de Zeelandroute hier is gebleven, is Tim Molenaar. Hij werkt nu bij een praktijk in Ierseke.
Toen ik ging solliciteren voor de huisartsopleiding, dan moet je loten voor de locaties. En ja, hoe meer locaties je opgeeft, hoe groter de kans als je eenmaal bent aangenomen dat je ook daadwerkelijk geplaatst wordt. Eerlijk gezegd was het toen niet de eerste keus. En is het dus, heeft de loting bepaald. En ik had toch niet anders gewild. Dus het lot heeft bepaald en je bent er blij mee? Absoluut, absoluut. Ja. Ik denk, daarvoor zei ik, ik ga nooit weg uit Rotterdam. Maar goed, dan ga je toch nadenken over, ja, hoe ziet je leven eruit? Wat wil je nou eigenlijk? En ja, dan is Zeeland toch best wel aantrekkelijk. Ik zei dat net nog tegen een collega van ja, ik snap niet dat er niet meer mensen kiezen om naar Zeeland te komen. Want het is hartstikke prettig werken. Je kan echt de huisarts zijn die je wil zijn. Ja, nogmaals, ik snap niet dat niet nog meer mensen hiervoor kiezen. Een brand heeft café Encore in Hulst verwoest. Eigenaar Walo Di Gregorian is erg aangeslagen. Het café bestaat uit 2 verdiepingen en vooral de bovenste etage is er slecht aan toe. Je had vandaag gewoon open moeten zijn en een biertje moeten tappen of een wijntje moeten inschenken. Maar als je om je heen kijkt, ja, dat is echt dat is niet te beseffen. Het is echt verschrikkelijk. Gregorian zat bij de buren toen hij van 2 vrouwen te horen kreeg dat er rook uit zijn café kwam. Hij wilde nog naar boven rennen, maar daar was het al te laat voor. De jonge eigenaar kan het maar moeilijk geloven. Dat heb je nooit meegemaakt en dat wil je ook nooit meemaken. Maar toch maak je het weer, toch maak je het mee. En dan, dat is heel apart. Dat wil je niemand toewensen. De oorzaak van de brand was gisteren nog niet bekend. Het was gisteren in ieder geval weer Black Friday. En dat betekent dat veel winkeliers hun producten met hoge kortingen proberen te verkopen. Maar er komt ook steeds meer weerstand tegen dit koopjesfestijn. Zoals bijvoorbeeld door Peter Smits, eigenaar van Moois en Meer, die een duidelijke mening heeft over Black Friday. Belachelijk. Nee, ik vind het is ooit ontstaan bij de grote jongens, grote winkelketens. En die kopen daar speciaal voor op in. En wij, u gaat morgen ook niet werken voor de helft van de centen. Iets heeft een prijs en daar kunnen we en willen we niet aan meedoen. Vandaag heeft een belangrijk adviesorgaan van de regering een rapport gepresenteerd met het advies om per direct met dit koopjesfestijn te stoppen. En daar is Smits blij mee. Ja, heel goed. Dat het ook een heel duidelijk verhaal is. We moeten stoppen met die onzin. Dat spullen, iets heeft een prijs, iets kost €50, kost €100 en niet ineens kost de helft van het bedrag. Mensen die gisteren iets gekocht hebben, vandaag de helft van de prijs. Kan ik mijn klanten niet uitleggen. En dit was het weekoverzicht. Zometeen weer het laatste nieuws van deze zaterdag. Nog een hele fijne avond en graag tot morgen.